Met amateur-archeoloog Jan Zielstra van Ljout, die van het begin al bot belutsen west had bij de opgravings, gaan we naar het Fienplak van de Riem Gesp. Een grijde onder wie naam. Prachtig, ik vind het heel schitterend. Het onderstreept ook een beetje de these, hè, mijn stelling dat je een elitebewerking hebt. Dat onderstreept het extra. Nogmaals, die fibula bleef een beetje geïsoleerd door zijn kostbaarheid. Er waren geen sieraden die er een beetje bij in de buurt kwamen. En nou wel dus. En dit is een gesp, een mannelijk sieraad, dus een man en vrouw, dat je dat eruit bij elkaar. De verneemde fibula van Wienaam stamt uit het jaar 620 en wie in alle gedachten van een koninginne die het echt priesteres wie. De grootste part van de spjelde waard in 1953 voen. In 2009 was het ontbrekkende deel uit de modderhelle. De eigenaars van deze sieraden hien doetiers een hege, mogelijk wel koninklijke status. En dat past in de theorie van Zielstra. Er is sprake van een hele krachtige koningin in Friesland in 5600. Die koerde man wel de baas. En die wennen hier ergens in Oostergoal. Dus ik wist het is net te bewijzen, maar als je zulke sieraden daar vindt, dan denk je, oh waarachtig. En dan heeft waarschijnlijk een man bij West. Misschien ook wel alleenig, maar en die heeft een mooie gest van. De Veensten spreken bij historici bot naar de verbeelding. Zielstra hoopt dat er de komende tijd meer meldingen komen van Veensten die in verband gebracht worden kunnen bij de Gesp. Zo'n gesp, het is maar een onderdeeltje, maar als die compleet weer, dan bent het misschien enige tientallen over de hele wereld bekend. Maar zo'n mooie rieke versiering. We hebben het over een complete. Hè? Maar dit is het bewijs dat het de West had. Dat is het helemaal iets. Die fibula is grotendeels compleet, nou, zo lang zo gaan. Maar dit is het begin misschien van de grote gesp.